Dit programma werd mogelijk gemaakt door Timmermans Carnaval, Grand Café de Pauw, Autoservice Schijnt, Hendricks Carnaval, Hanse Dranken en Alpha Beer. Ja, leef vastelavondsvriendje. En dan heb ze een vastelavondsvereniging die weet niet wanneer dat ze opgericht is. Maar deze weten het wel. Die bestaan 7 keer 11. Het zijn de Foekenpotters uit Graten met zijn de dorslustige hoogheid Roel de Eerste. Ik hoorde Roel de Eerste, maar eigenlijk weet er van niks van dich, hè. Wim Bussen, hoe komt ze vanaf? Vriendsallen. Ja, ik ben Prins Roel de Eerste, woonachtig in Gratum. Niet geboren, wel getogen. In oktober afgelopen jaar ben ik getrouwd met mijn meidje Marit. Alsjeblieft, zeg. Oh, ja, dat was ook al. Hey, wie was dat zo? De huwelijksnacht en dan trek een prins in bed. Nou ja, we zijn op vrijdag getrouwd en op maandag ging de telefoon of dat er prins wil waren. Dus ons witte broodswijken zijn flink verzout. Loester, er werd van dich extra dingen verwacht, deze vastelovend vriend. Oh, dat ken je ook goed. Wat doe je in het dagelijks leven? Dagelijks leven werk je bij de technische groothandel, in de verkoop, in het sanitair en centrale verwarmingmateriaal eigenlijk, PVC en dat soort schreeuw. Oh, en doe je dat in Gratum of hier? Nee, dat moet ik veel nog niet op weer herinneren vandaag. In de buurt, oké. Hey, en dan, wat dacht ze van, nu gaat dit gebeuren, nu kunnen ze helemaal neven mee af? Nou ja, goed, op het moment dat ze gevraagd werd, denken ze van, oké, wat gebeurt misschien nu in godsnaam? Maar dat even laten bezinken, nou denk ze van, oké, het jubileumjaar, met een extra jubileumweekend en alle activiteiten rond je met als extraatje erbij, ja, dat is gewoon fantastisch. Dat heb ik acuut jaar opgezakt. En net getrouwd, ja, wat wil ze dan? Dan gaat de huwelijksreis in de vastelovend steken. Op het strandbedje worden, dat de spelletje zal het maken voor de vastelovend zelf, ja. Ja. Hey, en dan hebben ze dadelijk nog een keer prinsenreceptie nemen gaan. Ja, het weekend van 23, 24, 24 januari is ons jubileumweekend. Op vrijdag is een jubileumcafé, op zaterdag is een feestavond en op zondag is dan de receptie van 11 tot een uur of 5. Oh. En is er dan nog iets speciaals met 7 keer 11 wat ze organiseren of... Ja, de feestavond aan zich natuurlijk, een artiestenavond. We hebben voor het dorp een puzzel gemaakt van de vastelovend zelf. We hebben een nieuwe vlag uitgebracht. En als ik dat allemaal heb gehad, ben ik niks. De tentoonstelling nog van door de jaren her is volgende week zaterdag nog te bezichtigen in een nasserie. In het gemeente op Soes. Dus ik heb alles gezien vanaf de oprichting tot aan nu ongeveer. Oh. Hey, en wat ik dan aanvraag is... Gratum, heeft dat dan nog een speciale naam met de vastelovend of is het gewoon Gratum? Nee, Gratum is CV de Foekenpotters. Dus rondje om de vastelovend werd omgetoverd naar het Foekenpottersriek. Oké. Ja, het Foekenpottersriek. Hey, en nu zie ik dat ze meer bieden, hebben ze meer gezelschap. Er hebben ze geen adjudanten zijn, ik heb ze die al versleten. Ik heb 2 adjudanten. Oh. Eén zit momenteel nog te werken als in de Palingzoon in Volendam. Die heb vandaag weer terug. Dat is Mike. Die kan er niet bij zijn vandaag. Maar Nee. mijn andere adjudant is misschien wel wat groter als mij dat we hier mogen zijn vandaag. En dat is Miel. En wij is Wiel. Ja. En wat doe je Nou, toen in het dagelijks leven, Wiel? In het dagelijks leven ben ik onderhoudsmonteur bij de firma Spie. Oh, kijk. Oh ja, dat heeft niks met sanitair, dat hoor ik al. Nee, niks met Dat is sanitair. meer elektrisch en... Aan het einde van de dag een keer douchen en school. Ja, joh. Hey, en dan hebben ze een kleiner gezelschap nog bij staan. Wem zijn dat allemaal? Jazeker, wij gaan nog altijd met de jeugd op pad. Dus we hebben jeugdprins Koen de derde. Geef hem eens de microfoon. Dan En kunnen we... jeugdprinses Dinte, de eerste. Hey, en Koen, sinds wanneer was toe dat ze prins zou zweren? November. In november al, hè?
En heb ze al die tijd moeten zwiegen. Ja, dat wel. En op school wisten ze ook niks. Nee, wist je het? Nee, dat niet. Heb ze een adjudant bij, ik zie niet. Quinn. En wat is Quinn van dingen? Een vriend, een klasgenoot, of krijgt er nog geld van dich? Het is mijn klasgenoot en mijn adjudant, dus. Zo, dat is wel direct vol in één keer. Ja. Goeiedag zeg. Hey, en dan gaan we naar de prinses, want... Wauw, hier staat een prinses, alsjeblieft. Goeiedag zeg. Sinds wanneer wist u dat ze prinses zou werden? Ook in november. Ook in november. Dat is toeval. Zo, hey, en... het is toch een droom van ieder meisje om prinses te worden, of niet? Ja. En wat heb ze al metgemaakt als prinses? Nog niet zoveel of wel? Nog niet zoveel. Alleen het uitroepen. En dan ook voor een grote prins. En nog L1. Hey, en wat zei je op school dat ze prinses werd? Dat het superleuk was. En gefeliciteerd natuurlijk. Ja. En dan heb ze ook een adjudant bij, ik zie niet. En wem is dat? Nog. Hey, en was toen de vriendin of ook een klasgenoot? Of kreeg je ook geld van dich? Ik ben een vriendin en een klasgenoot van Winter. Oh, dat is wel... dat is eigenlijk... Zit je op dezelfde school of niet? Ja. Oh, daar staat de school op de kop. Dat weet ik nu wel. Hè. Dat weet ik nu wel. Hè. Hey, en wat zijn de plannen nog verder als prinses? Wat moest ze nog allemaal doen? Niks meer. Natuurlijk het jubileumweekend en de carnaval, de kinderoptocht en de grote optocht. Zo, hey, en mocht ze dan ook tot 3 uur 's nachts opblijven? Ja. Oh, wat een feest. Heb ze ook een spreuk als prins zijnde? Ja, zeker heb ik een spreuk. Maar ik ga het doen wat anders dan hier in de omgeving. Wij zeggen hem 1 keer te gooi in plaats van 3 keer half. Ja, maar luister, zo werkt het hier net in het midden van Limburg net niet. Hè. Ja, maar volgens mij ben ik prins en bepaal ik dit jaar zelf hier. Dat is helemaal gelijk. Dat is helemaal gelijk. Als toen hem 1 keer zegt, dan herhalen we weer hem 2 keer. Dan komt het goed. Ja, dan gaan we in de spreuk. Beer, fly, pap, juist met 7 keer 11. Rido op de tap. Kijk. Ja, Wim, dat zijn dingen die kunnen ze tegen dat hij maar 1 keer gaat zeggen. Ja, maar doe zou ze hem 2 keer herhalen dan, hè. Dat heb ik niet begrepen. Ik ga hem 2 keer herhalen. Maar de jeugd heeft ook nog gehad, hè? Ja, de jeugd. Samen van Straaf, Foekenpotters Veer en 7 keer 11 Allah. Alsjeblieft.